keer in dezelfde hoek als de krek, maar dat maakt niks uit, want dan ben je meer artiesten. Nou, stel je maar één voor. Zangduo. Roel en Marti. Roel en Marti. Uit Wirdum. Uit Wirdum? Ja, uit Wirdum. Nou, daar ga ik echt familie hoor. Ja, dat is mijn paken geboren. Dat is toch al bekend? Ja, dat is echt weer. Venema. Venema? Ja, ben we net familie? Nee, ik ben de Haan. Hij is er al heel lang bij, ja, hij leeft ook niet meer, ja. Maar goed. Maar het is wel leuk, want die man die had me wel in contact met Skûtsjesilen. Oké. En muziek. Ja, dat is heel belangrijk. En bij Skûtsjesilen, daar heeft ook muziek bij. Zij het. En wat voor muziek maakt je hem? Ja, zeg maar, wat wordt... Wat net. Je hebt ze alle? Ja, oude muziek, 50, 60, zo proberen. Fries. Nou, ik zei door helemaal leuk Fries, echt een Fries noemer. En net Anneke Dagmar nog. Nee, net Anneke Dagmar. Nou, 1, 2, 3. Sinds wanneer op het hoer, schuddo het fjok maar roer. Die wurk, dat is de wien, bij Rijn en skien. Van praat ik es toch net, do hast ik je verlet. Ach, wandje op het hoer, schuddo het fjok maar roer. Oh, wat mooi! Jansje op het toer. Ja, de oudje van de Wico inderdaad. Van de Wico's? Van Kopen, die ken ik. Oh, maar die hier toch ik kom uit Friesland. Van waar ben je dat? Friesland. Ja, Mijn mooie Friesland. Het lekker trek tot de zinnen of iets. Dat is jonge winnen. Nee, die is wel leuk. Die haal ik juist op de motorzang. Dit is een film. Ja, ik heb die Riensjongen in Terherne. Nee, ja, woord. Ja. Wat leuk, wat leuk. Maar We hebben een haalijn. ik wens je... Oké. Ja. Ja, in Terherne. Ja. Ja, jij naar woord. Ik heb nog in Terherne gezien. Ja, maar wie bent nou in Terherne? Ik ben nou in Terherne. Ja. Maar ik wil je even een protte succes wensen van de mening. Dankjewel. En krijg als je collega, waar zit er? Nog lekker aan. Geen minuutje. De boel je op de kop. Wil je het nog? Feest. Volgens mij is het In Terherne, biedt paviljoen, biedt snesser maar. Wat voor jong gebeurt wat het heim de nooit doen. Tot straks. Und Essen.